Goedenavond, het is zaterdag 28 augustus en dit is in het Zeeuwse nieuws van vandaag. Augustus is in Zeeland al jaren de maand met de meeste fietsendiefstallen. Vooral langs de kust worden er in de vakantieperiode veel gestolen. Zoals hier in de buurt van Renesse. Fietsers gaan naar het strand en denken hun fiets veilig op slot te zetten. Maar volgens wijkagent Douwe de Vries kan het veel beter. Is dat een beetje veilig? Nou, dit is wel een heel dun slotje. Goedemiddag. Ik wil u even een compliment geven. Want? Hoe u uw fiets op slot zet. Ja, we zijn er nog niet. Nee, u zijn er niet. Maar ik zie dus wel dat u heeft 2 elektrische fietsen. U weet wat ze waard zijn. Ja. Hier zit een extra ketting aan. En die zit verbonden met die. Keurig. Vooral de elektrische fiets is populair bij dieven. Ze leveren flink wat geld op en ook in het buitenland zijn ze makkelijk te verkopen. Die crimineel die zit misschien nu momenteel op het parkeerterrein te kijken van hé, waar zie ik mijn moment om die fiets mee te nemen? Want er zit natuurlijk wel handel in. En daar ligt ook voor ons als burger een taak volgens de politie. Verdachte situaties moeten dan ook veel vaker worden gemeld. Bijvoorbeeld je ziet iemand sjouwen met een fiets die op slot staat en die sjouwt hem naar bijvoorbeeld een busje en hij gaat erin. Beste mensen, bel dan gewoon. Bel dan gewoon 0900 8844. Augustus is bijna voorbij. Maar let op, ook in september worden er nog veel fietsen gestolen. Anne Terpstra heeft vanmiddag geschiedenis geschreven op het wereldkampioenschap mountainbike. In Italië wist de Zierikzeese als eerste Nederlandse vrouw ooit een WK-medaille te pakken. Het zilver na een loodzware race. Zo blij hoor, zo blij. De winst ging naar de Britse Evie Richards. Vanaf vanmorgen vroeg rijden er in Zeeland geen treinen vanwege werkzaamheden aan het spoor. In Middelburg leidde dat korte tijd tot problemen omdat de spoorbomen niet meer open gingen. Vanaf maandag tot en met volgende week vrijdag rijden er al wel weer treinen, maar nog niet tussen Goes en Vlissingen. De NS zet tijdens de werkzaamheden bussen in. Reizigers moeten rekening houden met een half uur extra reistijd. Silence, please. In de Sint-Augustinuskerk in Middelburg was vandaag volop orgel- en klavecimbelmuziek uit de barokperiode te horen. De bekende Italiaanse organist Francesco Cera gaf een masterclass aan studenten en amateurorganisten. Een van hen was Geert de Witte uit België. Wat is het belangrijkste wat meneer Cera je meegegeven heeft? Het articuleren, het fraseren, dus het maken van zinnen, variatie en touché. Dus daar kun je iets mee? Ja, daar kan ik zeker iets mee. De masterclass is bedoeld om geld in te zamelen voor een eeuwenoud, bijzonder oorspronkelijk Zeeuws orgel dat nu nog in een kerk in Limburg staat. Bizar is eigenlijk dat er van deze Vlaamse orgelmaker maar 2 orgels gewoon overgebleven zijn. Het orgel in de Oostkerk en het orgel waar wij het dan over hebben en waar wij alles voor doen. En ja, het is voor ons een belangrijk doel om die orgels gewoon binnen loopafstand op elkaar te kunnen gebruiken en ook aan het publiek te kunnen presenteren. Volgens de Italiaanse meester zit het wel goed met het talent van de leerlingen en hebben ze zich goed voorbereid. It's easy for me to explain interpretation matters with them. No problem, I'm happy. Vanavond spelen de studenten samen tijdens een concert in de kerk. We hebben van alles. We hebben blikken, we hebben schilderijen, platen. Zoals deze. 11 en 12 zijn ze, deze jonge ondernemers uit Middelburg. Ik ben Ries Beijaard en dit is mijn collega Hugo Wouters en wij hebben samen deze winkel. Deze kunnen we wel bij de blikken. Zeg. Het is een antieke kringloopwinkel. Met spullen van alles wat. De vader van mijn opa, die had op de kringloop, die had op de markt, had hij een kraampje en daar had hij ook allemaal van dit soort spullen. En die stonden nog allemaal in het huis, dus gaan wij dat proberen te verkopen. Dit zijn de fietsen. Hier hebben we nog een paar fietsen, er zijn er al een paar verkocht, maar deze. En dit is nog wel een groter. En dan hebben we ook nog een speciale. De eenwieler. De eenwieler. Soms zijn we 2 keer in een week open, soms ook maar 1 keer. Maar soms 3 keer. Ja, op onze Instagram heb je de openingstijden.
Goes in de rode shirts gaat tegen de amateurs van Ajax op zoek naar de eerste overwinning van het seizoen. Dit is na 11 minuten de eerste grote kans, maar de inzet van Hypne Gwen belandt op de paal. Het eerste kwartier is voor Goes met een paar goede kansen. Dan komt Ajax beter in de wedstrijd en krijgen de Amsterdammers een grote kans. Maar de kopbal van Moussa komt recht in de handen van keeper Matthew Lentink. Tweede helft gebeurt er lange tijd niets. Tot deze kans in de 75ste minuut. Een verkeerde terugspeelbal van Middelwijk. Thibault denkt te profiteren, maar de scheidsrechter fluit af. Omdat Thibault de bal uit de handen van de keeper zou hebben geschopt. Het is twijfelachtig. Het feest gaat niet door en dan moet Goes verder met 10 man. Na deze tackle van achteren van Renzo Roemeratu. En ook Ajax krijgt nog een rode kaart. Buiten beeld. Zou Lars Middelwijk een elleboogstoot hebben uitgedeeld. Ook hij krijgt rood. De laatste kans is in blessuretijd voor Goes. Het is een enorme scrimmage voor de goal met Kapwe Manangela, maar hij scoort niet. En de rebound met Stefan de Bert gaat er ook niet in. Het blijft 0-0. De zon scheen af en toe en er was ook af en toe sprake van meer bewolking en enkele buien, doordat de lucht onstabiel was. Bovendien was er sprake van een matige tot vrij krachtige noordenwind rond een laagdrukgebied bij Polen. En dat zorgde ervoor dat het aan de frisse kant was met maximumtemperaturen tussen 18 en 20 graden. Vanavond en vannacht is het wisselbewolkt en overwegend droog. De wind is matig uit het noorden. En ook morgen hebben we een dag met vrij veel bewolking, van tijd tot tijd ook enkele buien. Maar ook af en toe even zon. Bij een matige tot vrij krachtige noordenwind ligt de temperatuur morgen een graadje lager, rond 18 à 19 graden. Begin volgende week zal er wat minder wind zijn. Op maandag is er nog wel een bui mogelijk, maar daarna lijkt de luchtdruk te gaan stijgen en krijgen we een paar dagen met overwegend droog weer en een temperatuur die weer iets omhoog gaat naar ongeveer 20 graden. En tot zover. Graag tot straks bij Zeeland de Week met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week.